honger. Daar heb ik zat honger. Een hele grote pan haver erbij, weet man. Nou, dan heb ik al zat eigenlijk. En een grote worst, hè, van de Hema. Nou, welkom allemaal bij de boerenkoolkranslegging. We zijn alweer toe aan een tweede officiële dag van carnaval 2011. Gisteren is het voor ons allemaal echt begonnen. En gelukkig hebben we nog enkele leuke activiteiten voor de boeg. Vanmiddag kunnen we gaan genieten van een muzikaal omrondje. Maar eerst hebben we tijd vrijgemaakt voor een bijzondere gebeurtenis. De officiële boerenkoolkranslegging. Graag geef ik nu weer even het woord aan onze presentator. Verkleed je nu maar snel, dan zie ik je straks wel. Het muntje kan daarbij en komt de boer. Geef het de kleur, kom uit die sleur. En doe maar lekker met ons mee. Er is voor blauw, er is voor geel. Ik zie je zo bij de jee. De boerenkoolkrans om het vrouwke hangen. En wil verder iedereen die boerenkool meegebracht heeft, vragen om mijn voorbeeld te volgen. Laten we met z'n allen de boerenkool buiten zetten.